Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. De bloemen uit de kerk gaan als groet en bemoediging van de gemeente naar Siebe Talsma in avondrust. De heilige doop is aangevraagd door Jelmer en Anneke Reitsma-Gilliam voor hun dochter Evelien. Ook zullen zij zelf in deze dienst belijdenis doen van hun geloof. Dit alles zal volgende week zondag plaatsvinden. De collecten zijn bij de uitgang. De collecte voor de diaconie is bestemd voor de zending voor Syrië. De kerk als plek van hoop en herstel. En de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Organist is Menzo Roon. Ik zal zelf de lezingen verzorgen. En voorganger is dominee Rinse Jetsinga uit Groningen. En ons dinsdagslied is 23c, de versen 1 tot en met 5. En we zingen dit indien mogelijk staande. We wensen u een gezegende dienst.
Gezegend bent u, o eeuwige God, om het licht dat u met uw liefde en uw kracht in ons midden wilt zijn. Onze hulp is in de naam van de eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk aan ons begonnen. Genade, barmhartigheid en vrede zij ons geschonken van God die onze Vader is en Jezus Christus onze Heer, in de liefde van zijn geest. Amen. Laten wij samen bidden om ontferming. O God, u die ons ziet zoals wij zijn, u die ons verlangen hoort in de woorden die wij mensen tot u roepen, u die ons mensen ziet zoals geen mens, ontferm u over uw mensenkinderen die het zwaar hebben te verduren, die wanhopig zijn, verlamd door alles wat er gebeurt. Doe lichten over hen en over ons uw naam. Wek onze kracht. Wees vuur in ons. En raak ons aan met uw vrede. Heer, ontferm u. Amen. Onze lofprijzing is lied 864 en daarvan de versen 1, 4 en 5.
Wij bidden het gebed voor de zondag en het gebed om de geest. Eeuwige onze God, met alle mensen die reikhalzend uitzien naar een kracht die ons bezielt en vernieuwt, die uw en onze aarde herschept, roepen wij tot u. Waai met de adem van uw geest door ons bestaan. En kom met uw geestkracht, met vurigheid in ons midden. Uit deze wereld, vol, overvol, bestook ons met uw woorden. En neem ons in voor uw rijk van gerechtigheid en vrede. God, de woorden die wij spreken en zingen, die we ook lezen en verkondigen, we bidden dat ze ons mogen inspireren en tot zegen mogen zijn. Schenk ons daartoe de kracht van uw Heilige Geest. Amen. We luisteren nu naar de lezing uit de boeken van de profeten en de brieven van het Nieuwe Testament. Ik lees u uit de Bijbel voor gewone taal. Jesaja 45, de versen 20 tot 25. Volken, kom terug bij de Heer. De Heer zegt, kom hierheen, volken van de aarde. Alle volken moeten dichterbij komen. Ik zeg tegen jullie, wie met een godenbeeld rondloopt, heeft geen verstand. Waarom zou je bidden tot een God die niet kan redden? Volken, kom hierheen en overleg met elkaar. Vertel me, wie heeft al lang geleden voorspeld wat er nu gebeurt? Dat ben ik, de Heer. Ik ben de enige God. Er is geen andere God die rechtvaardig is. Alleen ik kan mensen bevrijden. Volken, kom bij mij en laat je redden. Dat zeg ik tegen iedereen op aarde. Ik ben God. Er is geen andere God. Ik heb mezelf plechtig beloofd. Alles wat ik zeg, zal ik ook doen. Ik zeg alleen dingen die waar zijn. Alle mensen zullen voor mij knielen en zeggen, alleen de Heer is echt goed en betrouwbaar. En iedereen die tegen mij was, zal zich schamen en bij mij terugkomen. Iedereen die bij het volk van Israël hoort, zal merken dat de Heer goed en betrouwbaar is. Ze zullen blij zijn en dat ze bij hem horen. Wil ik verder lezen uit Jacobus 2, de versen 1 tot 18. Daarboven staat, behandel alle mensen goed. Vrienden, jullie geloven in Jezus Christus onze Heer, die redding brengt. Daarom moeten jullie alle mensen op dezelfde manier behandelen. Stel dat jullie als christenen bij elkaar zijn en dat er dan 2 mensen binnenkomen. De een is een rijke man met een prachtige mantel aan en met gouden ringen aan zijn vingers. De ander is arm en draagt vieze, oude kleren. En stel dat jullie dan die rijke man met veel respect behandelen en zeggen, kijk, hier is een mooie plaats voor u. Gaat u alstublieft zitten. Maar dat jullie tegen die arme man zeggen,
blijf jij daar maar staan. Of ga maar op de grond zitten. Stel dat jullie zoiets doen, dan behandelen jullie de een beter dan de ander. Dan beoordelen jullie mensen op een hele verkeerde manier. Vrienden, luister. Wie zijn er door God uitgekozen? Juist de mensen die in deze wereld arm genoemd worden. Want zij zijn door hun geloof rijk geworden. En Gods nieuwe wereld is voor hen. God heeft de nieuwe wereld beloofd aan de mensen die van hem houden. Jullie behandelen arme mensen zonder respect. Maar vertel eens, door wie worden jullie onderdrukt? En door wie worden jullie voor de rechter gebracht? Door de rijke mensen? Door wie wordt Jezus Christus beledigd? En door wie worden jullie als christenen belachelijk gemaakt? Door de rijke mensen. Doe wat God in zijn volmaakte wet van je vraagt. Zo staat het in de heilige boeken. Houd evenwel van de mensen om je heen als van jezelf. Als je dat doet, leef je goed. Maar als je sommige mensen beter behandelt dan andere mensen, dan doe je het verkeerd. Dan is het duidelijk dat je niet je aan Gods wet houdt. Want je moet alles doen wat in de wet staat. Als je zondigt tegen één regel uit de wet, zondig je tegen de hele wet. God zegt in de heilige boeken, ga niet vreemd. Maar hij zegt ook, vermoord niemand. Als je je wel houdt aan de ene regel, maar niet aan de andere, houd je je niet aan de wet. Spreek en leef dus zoals God het van jullie vraagt. Want hij zal jullie beoordelen. Hij zal kijken of je geleefd hebt volgens de wet, die vrijheid geeft. Als je niet goed bent voor anderen, zal God niet goed zijn voor jou. Wees dus goed voor anderen. Dan hoef je niet bang te zijn voor het oordeel van God. Vrienden, stel dat iemand zegt dat hij gelooft, maar hij doet niet wat God hem vraagt. Dan is zijn geloof zinloos, want hij zal niet gered worden. Stel dat een gelovige geen kleren heeft en te weinig te eten heeft. En stel dat jullie dan tegen hem zeggen, het beste ermee. Trek maar warme kleren aan en ga maar lekker eten. Als je dat zegt zonder hem echt te helpen, zijn je woorden zinloos. Je moet zo iemand natuurlijk geven wat hij nodig heeft. Zo is het ook met het geloof. Als iemand gelooft, maar niet doet wat God van hem vraagt, is zijn geloof waardeloos. Wij zingen nu met elkaar lied 942.
De evangelielezing van morgen is uit het evangelie volgens Marcus, hoofdstuk 9, de versen 14 tot en met 29. Geloof en ongeloof staat erboven. Toen zij terugkwamen bij de andere leerlingen, zagen ze een grote menigte om hen heen staan. Er waren ook schriftgeleerden bij, die met hen aan het discussiëren waren. De mensen waren verbaasd toen ze hem zagen en liepen meteen naar hem toe om hem te begroeten. En Jezus vroeg hen, waarover zijn jullie met hen aan het discussiëren? Iemand uit de menigte antwoordde, meester, ik heb mijn zoon naar u toegebracht, omdat hij door een geest bezeten is en niet kan praten. Steeds wanneer de geest hem overweldigt, gooit hij hem op de grond, dan komt het schuim op de mond en hij knarst met zijn tanden en wordt helemaal stijf. Ik zei tegen uw leerlingen dat ze hem moesten uitdrijven, maar dat konden ze niet. Hij zei tegen hen, wat zijn jullie toch een ongelovig volk? Hoe lang moet ik nog bij jullie blijven? Hoe lang moet ik jullie verdragen? Breng hem bij mij. En zij brachten de jongen bij hem. En toen de geest hem zag, deed hij de jongen meteen stuiptrekken. En met het schuim op de lippen viel hij op de grond en rolde heen en weer. Jezus vroeg aan zijn vader, hoe lang heeft hij hier al last van? Hij antwoordde, al vanaf zijn vroegste jeugd. En hij heeft hem zelfs vaak in het vuur gegooid en in het water met de bedoeling hem te doden. Maar als u iets kunt doen, heb dan medelijden met ons en help ons. Toen zei Jezus tegen hem, of ik iets kan doen? Alles is mogelijk voor wie gelooft. Meteen riep de vader van het kind uit, ik geloof, kom mijn ongeloof te hulp. Toen Jezus zag dat er een grote groep mensen toestroomde, sprak hij de onreine geest op strenge toon toe en zei, geest die doof en stom maakt, ik gebied je, ga uit hem weg en keer niet meer in hem terug. Onder geschreeuw en met hevige stuiptrekkingen ging hij uit hem weg. De jongen bleef voor dood achter, zodat de mensen zeiden dat hij was gestorven. Maar Jezus pakte hem bij de hand, hielp hem overeind en zo stond hij op. Hij ging een huis in en toen ze weer alleen waren, vroegen zijn leerlingen hem, waarom konden wij die geest niet uitdrijven? Hij antwoordde, dit soort kan alleen door gebed worden uitgedreven. Tot zover de evangelielezing uit Marcus. Na de verkondiging is er een korte stilte en daarna zingen wij lied 904, de versen 3, 4 en 5. Beste mensen, zusters en broeders, wat moet het heerlijk zijn om een rotsvast geloof te hebben. Een weldaad. Een en al vertrouwen, optimisme, idealisme. Je hoeft nergens meer aan te twijfelen. Alles komt goed immers. Ik beet mij bij de voorbereiding van deze dienst meteen al vast in die woorden die Jezus spreekt. Alle dingen zijn mogelijk voor wie gelooft. En ik dacht, hoe leg je dat nou uit op een eerlijke en een zuivere manier? Of zit ik helemaal op het verkeerde spoor? Moeten wij mensen eerst allemaal supergelovigen zijn met een onwankelbaar vertrouwen? Dat we op een berg staan met dat gevoel dat je iedereen en alles aan kunt? Zit het dan zo in elkaar?
Het is toch zo in ons leven dat er een groot verschil is. Als je dat gevoel hebt van ik sta op de berg en het is een topervaring. Of je moet gaan door zo'n dal van diepe duisternis en soms wel heel erg lang. Dat is dat totaal andere gevoel. En dat moet voor ons herkenbaar zijn, dat kan niet anders. Immers, een topervaring in jouw leven, dat wil je vasthouden. Maar de les van ons leven is ook dat die rust ons lang niet altijd wordt gegund. Worden wij door Jezus dan herkend, vraag ik me af, in al die wisselende getijden in ons leven. Alles wat je als mens moet beleven. Dat machtige gevoel van ik kan het lukt, de velden zijn rijp om te oogsten. Met als tegenhanger die gevoelens van onmacht, van radeloosheid. Niet weten, hoe moet ik verder gaan? Hoe kunnen wij deze klus klaren? In het evangelie vandaag horen we van die onmacht bij de leerlingen van Jezus. Die vraag die ze ook stellen van waarom hebben wij het niet gekund? Mankeert er dan iets aan ons geloof? Hebben wij te weinig vertrouwen, onvoldoende? De ontgoocheling is dat niet de geest van Christus als een bezielende kracht heeft doorgewerkt, maar dat die stomme geest zich in ons bestaan soms zo breed kan maken. Zoveel bezit van ons kan nemen. Dus niet alleen die jongen met die radeloze vader naast zich, maar heel die situatie. Zoals zoveel mensen in deze wereld radeloos kunnen zijn. We zien al weken de angstige mensen in Afghanistan die toch nog proberen te vluchten. Een fundamentalistisch machtsblok met onmenselijke trekken en daartegenover de kwetsbare mensen. Macht en onmacht. En ook dan verbaas je je dat zo'n duivelse geest in het bestaan van mensen zich zo breed kan maken. En je vraagt je af van, staat daar dan niets tegenover? Is het alleen maar negatief? Of gelukkig toch wel? De helpende handen van mensen. Mensen die zich inzetten om mensen op te vangen. Mensen waar nodig dat ze er zijn. Want voordat je het weet, staar je je in je leven blind op dat demonische, op die duivelse krachten. Maar God zij geloofd en geprezen, die andere krachten zijn dus wel degelijk aanwezig, gelukkig wel. En de boodschap uit het evangelie is dat het koninkrijk van gerechtigheid en vrede, de kracht en de heerlijkheid daarvan, niet hoog en breed bij ons vandaan is. De geest van Christus, zo geloof ik, is als een bezielende kracht voor ons als mensen werkzaam. En tegelijk leven we dus wel te midden van die duivelse krachten. En het is opmerkelijk dat Jezus in dit evangeliegedeelte geen begrip heeft voor zijn leerlingen. Die vragen, waarom hebben wij het niet gekund? Opmerkelijk. En we kunnen ook zeggen dat het verontrustend klinkt. Dat hij, zo lijkt het, geen clementie heeft met hen. En worden wij, zo vraag je je af, worden wij als mensen dan beoordeeld, veroordeeld zelfs, wanneer we twijfelende
en in bepaalde situaties zelfs ongelovige mensen zijn. Omdat we in de greep zijn gekomen van dat onheilspellende. Die onmenselijke beelden die naar ons toestromen in onze samenleving. Moeten wij het, zo vraag je je af, moeten we het dan maar opgeven? Geen geloof in een goede toekomst. Geen vertrouwen meer. Als midden in het evangelie de glans van Jezus' heerlijkheid doorbreekt, dan mag het dus niet zo zijn dat bij ons alles maar stagneert en blijft steken en blijft hangen. De man die met zijn al jaren zieke zoon daar aankomt en op zijn krachtst, op zijn zachtst gezegd, toch die leerlingen iets kwalijk gaat nemen. Als hij zegt, ik heb uw leerlingen gezegd dat zij de boze geesten zouden uitdrijven, maar ze hebben het niet gekund. Jezus stemt met deze vader in. Want niet kunnen, dat is iets anders dan alle mogelijkheden in je leven proberen te onderzoeken en proberen te ontdekken, hoe kan het dan wel? En in feite versta ik daaruit die boodschap ook. Je mag het gewoon niet voortijdig laten afweten. De leerlingen kunnen het niet, maar Jezus kan het wel. Dat is een scherp contrast. Maar het evangelie verzet zich tegen deze tegenstelling. Want het is in ons leven niet alleen maar zwart-wit, met geen enkele nuance daartussen. Laten we bijvoorbeeld maar even in de schoenen van die leerlingen gaan staan, 1 moment. Niet kunnen is iets anders dan niet willen. En ongetwijfeld zouden deze radeloze vader, zouden ze zo graag hebben geholpen. En datzelfde contrast horen we vandaag ook in de Jacobusbrief. Net als in het Markusevangelie. Maar bij Jacobus is het contrast tussen arm en rijk. Dat is ook een heel groot thema in onze tijd. De wereldwijde honger, de ellende van oorlog en uitbuiting. Mensen worden steeds weer uitgedaagd. Wat kunnen wij eraan doen? Wat voor antwoord hebben wij daarop? Dat gevoel dat we als mensen moeten laveren tussen Scylla en Charybdis. De Scylla van het relativisme en Charybdis van het bloedeloos moralisme. De 2 strijdende partijen. Mensen die elkaar naar de mond praten en de mensen die onverschillig zijn. En toch ook de mensen die zeggen van wij laten het er niet bij zitten. En zo laat de Jacobusbriefschrijver ons door een spiegel naar onszelf kijken. En steeds is er weer die terugkerende vraag ook. Laten wij ons als mensen betrekken in die lijn, in die geschiedenis, die grote geschiedenis van Gods liefde voor ons als mensen. Dat het gevoel bij je terechtkomt, ik ben aangenomen in die barmhartigheid van God. Die vader is er dus echt dood mee aan. En soms overkomt ons dat ook. Dat je denkt van, hoe nu verder? Ik zou zo graag geloven dat het anders is. Maar mijn geloof, en misschien zegt u dat ook, mijn geloof is niet altijd even sterk. Uiteindelijk past ons als gelovigen, als mensen die proberen dat spoor van Jezus te volgen, als mensen die
instrumenten willen zijn om Gods koninkrijk van gerechtigheid en vrede meehelpen te verwezenlijken, ons past uiteindelijk ook een actieve houding. Want immers, vergevingsgezindheid, vredelievendheid, het is lang niet altijd zo simpel als het lijkt soms. Het is soms verschrikkelijk moeilijk. En we weten het maar al te goed. Aan verzoening, je moet eraan werken. En meer dan eens heb je je handen daar vol aan. In die zin is het ook echt bid en werk. Ten slotte, het beeld van die jongen die daar voor dood op de grond ligt, nadat de kwade geesten zijn uitgedreven. Dat is misschien ook een beeld voor de kerken van vandaag. Veel kwade geesten zijn wel uitgedreven, maar we worden toch kwetsbaar en kleiner. En toch denk je van, hoe komt het verder met onze geloofsgemeenschap? Ons geloof wordt door mensen soms dikwijls in een soort van privésfeer gedrukt. En dat kan je een echt onmachtig gevoel geven. En daarom mochten wij passief en lijdzaam zijn uit onmacht, dan past het ons dat wij mensen vragen en bidden dat we net als deze zieke jongen uit het evangelie bij de hand worden genomen. Om zo de macht van het kwade te doorbreken. Om door Jezus opnieuw te worden opgericht. Zo wil Hij immers onze onmacht doorbreken. Ik geloof, kom mijn ongeloof te hulp. Amanda Gorman zegt het. For there is always light, if only we are brave enough to see it. If only we are brave enough to see it. Amen.
Verschillende geloofsgemeenschappen zijn op het ogenblik bezig om met elkaar te spreken over wat geloven wij nu eigenlijk en in wie geloven wij. Ook in het Groningse zijn groepen bezig om te zeggen van ja, we hebben de geloofsbelijdenis, maar het is ook heel goed om met elkaar te spreken over en wat geloven wij zelf. Laten we dat met elkaar eens doorspreken. Ik heb voor u een proefgeloofsbelijdenis meegenomen uit het Groningse. Voor zover mogelijk wilt u daarbij gaan staan. Wij geloven in God die op deze aarde vele namen heeft, die voor ons niet te omvatten, niet te begrijpen is, maar naar wie wij steeds weer op zoek zijn, die wij echter in dit leven nooit helemaal zullen bezitten. Hij die tot ons is gekomen, die in leed en armoede, honger en oorlog er toch is, ook al begrijpen wij soms niet hoe dat mogelijk is. Die ons evenwel een weg naar gerechtigheid en vrede heeft laten zien in zijn Zoon Jezus Christus. Wij geloven in Jezus Christus, die de mensen uit hun traditionele levensritme wakker schudde, die zich het lot van minderheden aantrok, streed voor gerechtigheid, die een leven van liefde leiden, die door zijn dood onmiskenbaar de andere weg dan die van haat en geweld opende. Wij geloven in die onbegrijpelijke goddelijke geest die Jezus Christus in deze wereld heeft gebracht. Wij geloven in de mensen die in deze geest tot het uiterste gaan. En wij geloven dat deze geest een opdracht voor ons is. In volle verantwoordelijkheid, consequent, overeenkomstig hem te leven. En wij geloven dat hij ons met elkaar verbindt. Wij geloven dat deze geest niet veroordeeld is om te mislukken, maar dat deze geest de weg is in een nieuwe wereld van gerechtigheid en vrede. Tot zover deze proef van geloofsbelijdenis. U mag weer gaan zitten. Wij willen samen danken en bidden. Eeuwige onze God, wij danken u voor uw goedheid en uw trouw. Dat wanneer wij mensen in verwarring zijn, bij alles wat er ook in deze weken in onze wereld gebeurt, dat uw kracht er is. Want wij zien en wij horen zoveel wat ons beangstigt. Alle beelden die wij zien van mensen in doodsangst en groot gevaar. En dan dreigen we het zicht te verliezen op datgene waar het in ons leven werkelijk om gaat. Want hoe krijgen we in deze roerige tijden een helder beeld van de situatie waarin wij verkeren? Van de richting die wij op dienen te gaan. We bidden voor al die mensen die op de vlucht zijn, die alles op alles zetten om een goed heenkomen te bewerkstelligen. En we bidden voor de mensen die mensen proberen op te vangen, goed te begeleiden naar hun tijdelijk verblijf. God, te midden van het onmenselijke, het mensonterende, het hartverscheurende bidden we ook vandaag, nu om een helder zicht op de levensweg, onze levensweg. En wij worden vrijwel dagelijks overvoerd met theorieën
meningen en raadgevingen, dat we ons in alle gemoeden afvragen, hoe krijgen we helder zicht op een begaanbaar pad? Geef daarom dat we de weg niet kwijtraken, te midden van die vertekende beelden. Behoed ons ervoor dat we het af laten weten en dat we onverschillig in het leven gaan staan. Schenk ons de kracht om vast te houden aan uw belofte en draag ons door de kracht van uw liefde. In de stilte van dit uur bidden we nu ook persoonlijk om uitdrukking te geven van datgene wat ons bezighoudt. En zo brengen we dan onze gebeden nu bijeen in de woorden die Jezus ons geleerd heeft. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Zoals dat nu op het ogenblik gaat, de collecte wordt straks dus bij de uitgang gehouden. En wij zingen nu ons slotlied. Dat is uit de vorige bundel, het liedboek van de kerken van 73. Halleluja, eeuwig dank en ere. Ik ben dankbaar en het docht mij goed dat ik weer een keer de tjenst in arm dienen, leren kon. Gaan we dan van hier trouw aan onze opdracht, in vrede en bidden we elkaar God zegen toe. De eeuwige zegene u en behoede u. De eeuwige door zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig.
De eeuwige verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen.